Thijs van der Bles van het Bussenmuseum, mag ik dat zo zeggen, in Sonnega? Ja, goedemorgen, ja, dat mag je zo zeggen. Kom je erbij, man? Ja, hoe kom je erbij? Je koopt een bus, dat doet misschien ook niet iedereen elke dag. Ik was buschauffeur voor ik het werk ging doen wat ik nou doe. En in 2006-2007 gingen de laatste gele bussen, die iedereen wel kent van vroeger, die gingen uit dienst. En ik vond het leuk om zo'n ding te kopen. Dus die heb ik op een kwaaie dag op de boerderij van mijn ouders neergezet. En dan leer je mensen kennen en dan zeggen ze, zullen we nog een bus kopen? En voordat je het weet staat de schuur vol. Je mag rijden. Ik moet even lucht pompen. Oh, je moet lucht pompen? Ja, Oké. dat is niet zomaar weg. Nee, oké. Hoeveel heb je er? Er staan er 32. De oudste is van 1954, een bus van Maarsen en Kroon. En hoe kom je aan die bussen? Waar vind je die? Dat is heel verschillend. Soms gewoon bij een handelaar, soms bij een openbaar vervoerbedrijf, marktplaats, in het wereldje natuurlijk. Er zijn natuurlijk andere clubs die doen wat wij doen. En soms gaat de bus van de een naar de ander over of iemand weet nog een bus te staan. Of heel verschillend. En wat doe je ermee? Wij bepalen vooraf dat we een bus kopen of die de moeite waard is om te bewaren. En als een bus dan bij ons komt, gaat die ook niet meer weg. En dat betekent dat we hem dus opknappen, restaureren, ermee rijden op een mooie zonnige dag. En vooral behouden voor de toekomst.